Alle dagen rinden wel nieuwsgierige meisjes terug de Van Weer en Poelmanstritten in Huddegriep. Het is namelijk de eerste tiny house stritten van Nederland. Gerard Dijkstra begrijpt de interesse wel. Hij vindt het zelfs eens echt wel bijzonder om zo compact in huis te wonen, te eten en te slapen. Hiervoor had ik ook best wel een mooie auto en een mooi appartementje in het midden van het land. En uiteindelijk dacht ik van, dit moet toch simpeler kunnen, betaalbaarder kunnen. En uiteindelijk het stukje minimalisme heeft me heel erg geraakt. En dat betekent eigenlijk alles wat je niet gebruikt, gewoon lekker wegdoen, alle ballast weg. Dat geeft gewoon heel veel vrijheid en rust, vooral in mijn hoofd ook. Het is best wel drukke maatschappij, drukke baan. En dan is het gewoon lekker om thuis een relaxte plek te hebben. Daardoor had hij nou ook wat meer tijd om buiten te zitten of in de tuindwanen te wezen. Hoe heerlijk is dit, gewoon lekker rust, groen uitzicht, midden in het dorp. Ik kan zo wandelen naar de Albert Heijn, alles is dicht in de buurt, mijn eigen fruitboompjes, leuke buren. Ja, wat wil je nog meer? Woon je in je woning, in je woonkamer en in je keuken. En in je slaapkamer ben je te slapen, dus waarom moet je een grote ruimte hebben waar je maar een paar uurtjes per dag bent? Tiny houses staan net alleen nog voor minimalistisch wijnen, maar ook voor dwarsemens. Ze binnen makken van dwarse materiaal en op elk dak lezen zonnepanelen die het in het eigen energieverbruik verzorgen. Dit is de wc met een wasbak. En het wasbakwater dat wordt gebruikt om de wc mee door te spoelen. Dus het water wat nu zeg maar, er doorheen loopt, gaat in de reservoir. En daar kan ik mijn toilet mee doorspoelen. Dijkstra is net alleen nog bewennen van een tiny house. Zo'n kwaad brengt hij zijn meisje in bedrijf ook onder man. We hebben online een wachtlijst van mensen die zeggen van nou, ik wil in zo'n huisje wonen voor jullie. En die loopt in een paar honderd op. Dus de vraag, door heel Nederland trouwens, en de vraag is echt groot. Het ligt nu echt bij eigenlijk de gemeente en de ambtenaren om dat ook mogelijk te maken.